Nou, special guest vandaag, Leroy Echtold. Met hem gaan we vandaag voetgolven. En assistent trainer van AZ, toch? Ja, klopt. Ja, leg eens een beetje uit wat jij nou met die jongens doet. Want dat moet je natuurlijk wel toepassen in het voetgolven. Hè? Jouw technieken die je uitlegt aan die boys. Nou, het is meer het mentale gedeelte. Dus elke dag zeg maar fris zijn. En dat ze elke dag kunnen presteren. Oké, okay. Nou, die focus die gaan we zo meteen ook even toepassen, hè? Ja, natuurlijk. En ik ga proberen jullie er wel een beetje af te leren natuurlijk. Ja, we zijn vandaag op Amsterborg. En we hebben vandaag een hele leuke dag. Het wordt namelijk voetgolf versus normaal golf. Coaches en vaders tegen spelers. 9 holtjes, strookplay, 2 tegen 2. Ja, dit gaat een moord hoor jongens. Ja, we gaan ze aanpakken. We gaan ze slopen. Tijd om te beginnen. Ja jongens. Oh, jammer zeg, hé. Hey. Is dit gefilmd of niet? Ja, dit is gewoon vals spelen, joh. Ligt veel te dichtbij. Lipboutje hoor, lipboutje. Oké, okay, 2 holes gespeeld, 1 over versus 1 onder voor de voetballers. Genoeg holtjes te gaan. Wordt een beetje vals gespeeld door de voetballers, jongen. Kijk wat er terrein ze winnen ten opzichte van ons. Gaat helemaal nergens over. Hier is goed toch? Maar ze moeten over water. Ik voel een klein duffertje aankomen hoor, jongens. Oh, Shank gewoon. Zo. Ja, je kan zien dat hij het vaker gedaan heeft, hè? Oh! In die water! Lekker Brian! Gratis even niks, 2 slagjes opgehaald hier hoor. Hou jij hem even uit het water, Brian? Oh, te kort! Hij is niet... Niet te maken, zeg. Shutterstock Music. Oh! Is goed. Ah, goed balletje hoor. Shutterstock Music. Of ook weer over de bunker. Er wordt hier met ballen met curve gespeeld. Shutterstock Music. Oh, that's beautiful.
van de voetballer. De beslissende hol. We staan één slag achter met z'n tweetjes. Het gaat hem worden hoor. Voel het. Twee stiffertjes. Bootjes van de heren. Nou, oh, bal weg. Kan hem wel een seintje, hè? Go! We hebben gewoon kansje. Als hij gaat hij naar beneden, nu is hij gewoon lekker hier. Eén birdietje hebben we nodig, jongens. Allebei gewoon, hè? Dan winnen we gewoon, jongen. Come on!